gloire de ton Dieu. Alléluia. Ouvrons nos Bibles rapidement dans le livre d'Éphésiens. We gaan het boek van Efeziërs, chapitre 5, hoofdstuk 5, verset 18 à 21. vers 18 tot en met 21. Éphésiens chapitre 5, Efeziërs, hoofdstuk 5, verset 18 à 21. vers 18 tot en met 21. Ne vous enivrez pas de vin, c'est de la débauche. Soyez au contraire remplis de l'esprit. Entretenez-vous par des psaumes, par des hymnes et par des cantiques spirituels, chantant et célébrant de tout votre cœur les louanges du Seigneur. Rendez continuellement grâce à Dieu, le Père, pour toutes choses, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, vous soumettant les uns aux autres dans la crainte de Christ. Parole du Seigneur. Woord van de Heer. Seigneur Dieu, nous voulons écouter ta parole. God, wij willen uw woord horen. Nous te disons merci pour cette opportunité. We zeggen dank voor deze gelegenheid. Nous sommes reconnaissants d'être là. We zijn dankbaar dat we hier mogen zijn. Mais dans nos cœurs, nous disons, In onze harten zeggen ce wij, n'est pas à nous, ce n'est pas à nous, niet aan ons, niet aan ons. mais à ton nom donne gloire. Maar aan uw naam geven wij Nous voulons que la gloire te revienne. dat de glorie terugkeert naar Toi l'unique, u, de enige, le Père de l'univers de Vader van het et le universum Père de toutes en choses. de Vader van alles. J'amène toutes pensées captives à l'obéissance de ta parole. Elke gedachte in gevangenschap tot Règne gehoorzaamheid à van uw mettre woord. dans cet U is endroit. als meester op deze plek. Toi l'unique sauveur. U de enige redder. À toi la gloire et l'honneur. Aan u de glorie en de Au eer. nom de Jésus. In de naam van Jezus. Amen. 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 Ok, nous disons merci à notre Dieu. We zeggen dank aan God. Merci pour cet privilège qu'il nous accorde. Dank u voor dit voorrecht dat hij ons heeft Il gegeven. nous a fait grâce d'être là. Hij heeft ons genade gedaan om hier te Merci zijn. pour les hommes de Dieu. Dank u voor de mannen Gods. Et merci pour la présence de son peuple. En dank voor de aanwezigheid van zijn volk. C'est une grâce Het is een genade d'être là encore devant la présence de notre Dieu. om hier nog eens te mogen zijn in Gods aanwezigheid. Nous voulons partager cet après-midi En deze middag willen wij met elkaar delen. une pensée qui a monté dans mon cœur. Een gedachte dat in mijn hart opsteeg. Se trouve nécessairement dans Éphésiens chapitre 5, Het bevindt zich in Efeziërs 5, dans le verset 20. in vers 20. Apôtre Paul, après avoir parlé beaucoup de choses, Nadat apostel Paulus vele dingen heeft besproken, aujourd'hui, après le confinement, vandaag na de lockdown, nous croyons qu'aujourd'hui, dans notre pays, c'est officiellement we geloven in ons land officieel gezien que beaucoup de choses sont déconfinées. dat vele dingen uit de lockdown zijn. Malgré que d'autres choses étaient déjà déconfinées depuis. Ondanks dat het al zo was sinds. Mais aujourd'hui, ils ont marqué encore une autre étape. Maar vandaag is nog een stap gezet. À partir du 1er juillet, Vanaf 1 juli ils ont marqué une autre étape. was een nieuwe stap gezet. Donc, surtout l'étape dans les cultes. Vooral de stap in de diensten. Que les gens peuvent se réunir dans leur culte. Dat mensen samen mogen komen in de diensten. À partir de 100 jusqu'à monter. Vanaf 100 plus. Oh, amen. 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 Mais apôtre Paul, après avoir écrit cette lettre aux Éphésiens, Nadat apostel Paulus deze brief heeft geschreven aan de Efeze, il a parlé de beaucoup de hij choses. heeft over vele dingen gesproken. Il a parlé même de réveille-toi, toi qui dors. Hij spreekt over vaak op, wees wakker, jij die slaapt. Il a parlé de réveil. Hij sprak over opwekking. Dans le livre des Éphésiens, apôtre Paul, il parle de la bénédiction que nous avons en Christ Jésus. Apostel Paulus spreekt over de zegening die we hebben in Christus Jezus. In de Mais ici, il souligne quelque chose d'important. Maar hier onderlijnt hij iets heel belangrijks. Des fois dans cet chapitre, il parle des actions de Hij grâce. spreekt 2 maal over dankzegging in dit hoofdstuk. Il parle que nous rendons chaque fois des actions de grâce à notre Dieu. Breng telkens dankzegging aan onze God, zegt hij. Il a dit que nous évitons des équivoques, évitons des paroles contraires. Vermijd tegenstrijdige woorden. Mais il a dit que dans toutes les occasions, Maar in alle gelegenheden. donner action de grâce à ton Dieu. Geef dankzegging aan uw God.
Et après avoir parlé que non, de ne pas s'enivrer du vin, Daarna zegt hij niet dronken zijn il a van parlé wijn. des conséquences qui amènent après avoir d'être enivré. Hij spreekt over de gevolgen van dronkenschap. Mais il a donné les conseils, Maar hij gaf het advies, comme étant les enfants de Dieu, als kinderen van God zijn, d'être remplis de l'Esprit de om Dieu. vervuld te zijn met de geest van God. Quand on est rempli de l'Esprit de Dieu, Wanneer we vervuld zijn met de geest van nous God, faisons les désirs spirituels. doen wij de spirituele verlangens. Mais si nous sommes ou bien enivrés du vin, Maar als wij dronken zijn van wijn, apôtre Paul le dit déjà, apostel Paulus zegt, c'est la débauche. het is bandeloosheid. Mais quelqu'un qui est rempli de Maar l'Esprit, iemand die vervuld is van de il se geest, soumet à Dieu onderwerpt zich aan et God. il laisse Dieu conduire sa En hij vie. laat God zijn leven leiden. Mais dans toutes ces choses, Maar in dat alles, il a dit, hij zegt, entretenez-vous par des psaumes, zing met elkaar psalmen, par des hymnes hymnen et par des cantiques en spirituels. geestelijke liederen. Mais ensuite il dira, Daarna zegt hij, rendez continuellement grâce. breng voortdurend dankzegging. Donc la grâce de Dieu, Dus de genade van God, l'action de grâce, de dankzegging, ne se limite pas seulement aujourd'hui. beperkt zich niet tot vandaag. L'action de grâce Dankzegging ne se limite pas que non parce que j'étais malade, beperkt zich niet bij ik was ziek, le Seigneur m'a die guéri. heeft mij genezen, C'est pour cela que je dis merci. daarom zeg ik dank u wel. L'action de grâce Dankzegging ne se limite pas beperkt zich niet parce que j'ai totalisé, ok, c'est mon jour de l'anniversaire. bij mijn verjaardag. Apôtre Paul dira, Apostel Paulus zal zeggen, rendez continuellement grâce. breng voortdurend Donc dankzegging. chaque jour de ma Dus vie, elke dag van mijn leven, pendant que je vis, terwijl ik leef, je rends grâce à mon Dieu. breng ik dank aan God. Quand je rends grâce à Dieu, Wanneer ik dank breng aan God, la Bible de dit, Bijbel zegt, dans toutes les choses. in alles. Donc quand on parle rendez grâce dans toutes les choses, Dus breng dank in donc alles ça wanneer peut dan wordt être des gezegd, circonstances négatives. kan negatieve omstandigheid zijn. Alléluia. Halleluja. Souvent nous avons l'habitude En vaak hebben wij de gewoonte de dire merci à Dieu om God te danken si nous avons reçu ou bien des dons. als wij gaven hebben ontvangen. Ou bien nous avons reçu quelque chose de la part d'une Of personne. hebben iets namens iemand anders ontvangen. Oh, le Seigneur m'a guéri, c'est pour cela que je dis De merci. Heer heeft mij genezen, daarom zeg ik dank u wel. Mais il y a des moments, Maar er zijn tu momenten peux dire aussi merci dat je ook dank u wel par kunt une zeggen. circonstance négative. Vanwege een negatieve Parce que la omstandigheid. Bible dit, Want de Bijbel zegt, rendez continuellement grâce breng voortdurend dank à Dieu notre Père, aan God onze Vader. à toutes les choses, In alles. sans exception. Zonder uitzondering. Et la Bible De recommande, Bijbel beveelt aan. l'apôtre Paul dit, Apostel Paulus zegt, toutes les choses alles concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. werkt ten goede voor zij die God lief hebben. Donc il y a des choses qui peuvent apparaître négatives Dus er zijn dingen die negatief kunnen lijken. dans nos yeux. In onze ogen. Mais c'est une occasion Maar het is een gelegenheid de dire merci à notre Dieu. om dank te brengen aan God. Oh, alléluia. Alléluia. Quelqu'un qui est reconnaissant chaque fois. Iemand die elke keer dankbaar is. Quand nous parlons des actions de grâce, Wanneer we spreken over dankzeggingen. ça se limite pas seulement à donner quelque Het chose. beperkt zich niet bij het geven van iets. Souvent quand nous disons c'est le culte d'action de grâce, Vaak wanneer we zeggen het is een dienst van dankzegging. les gens se prétendent que nous on doit amener seulement quelque chose. Mensen verwachten, oh ik moet iets gaan geven. Mais la meilleure manière de l'action de Maar grâce, de beste manier om dank te zeggen. meilleure manière d'exprimer notre action de De grâce, beste manier om dat uit te drukken. premièrement, Ten eerste. c'est d'être reconnaissant. Het is om dankbaar te zijn. Oh, alléluia. Amen. Oh, alléluia. Halleluja. Quand nous disons que nous rendons grâce à notre Wanneer Dieu, we zeggen we geven dankzegging aan onze God. nous le sommes infiniment reconnaissants. We zijn hem zo erkennend, zo dankbaar. Je réalise ma vie. Ik realiseer mijn leven. Je réalise la situation. Ik realiseer de situatie. Je vois comme le monde Ik marche. zie hoe de wereld loopt. Je réalise ma vie. Ik realiseer mijn Je leven. réalise des Ik circonstances. realiseer de Et omstandigheden. je prends une En ik décision neem een beslissing de dire merci à Dieu. om dankjewel te zeggen. Donc quelqu'un qui dit merci, Dus iemand die dank zegt, c'est quelqu'un qui est reconnaissant. is iemand die erkennend is. Oh, alléluia. La reconnaissance, Dankbaarheid c'est une chose importante. is iets belangrijks. D'autres jours, on est parti dans un Een magasin. andere dag gingen we naar een winkel toe. On a commencé à parler avec
Le propriétaire, We begonnen te spreken met de eigenaar daar. il a dit, Hij zei zo van, vous savez, weet jullie, il y a des gens qui sont morts même dans la vie er zijn mensen die zijn gestorven parce qu'ils n'étaient pas reconnaissants. omdat ze niet dankbaar waren. Oh, alléluia. En vele mensen, heel veel Pas mensen, un problème in la vie. hebben problemen gekregen in het Pas leven. de belé la vie. Vele mensen in het leven Comment on a béni la vie? hebben vijanden Parce gekregen qu'il n'est pas reconnaissant. omdat ze niet dankbaar zijn. Abi mutumusoko zo problème. Iemand kan een probleem krijgen. Pona nini? Waarom? Omena nubo yokatet. Heb je nog nooit gehoord? Mutuana. Dat die, Azana pas. hij heeft pijn, Mutuana. die persoon, Ane bembe. hij heeft een lijk. Na okendete. Oh, ik zal niet gaan, Kwa pia kabatumbo tete. want hij groet mensen niet. Kake effet ya kozanga kopesa batumbo. Het feit dat je mensen geen hand geeft, Ekangili oba porte. heeft bepaalde deuren gesloten. Yo mona ngweza na ngo normal. Jij ziet het misschien als normaal. Nana pia batumbo Oh, ik tete. groet mensen niet. C'est normal. Dat is normaal voor jou. Mais ça peut bloquer même des portes Maar pour het kan toi. zelfs deuren blokkeren. voor Donc je. quelqu'un qui est reconnaissant, Dus iemand die dankbaar is, il ouvre des portes, opent deuren. même à Dieu, Zelfs bij God, même aux hommes. zelfs bij mensen. Oh, alléluia. Alléluia. L'action de grâce Dankzegging ne se limite pas seulement à Dieu. beperkt zich niet alleen tot God. On peut être reconnaissant We kunnen dankbaar zijn, même aux hommes. zelfs tot mensen. L'adoration Aanbidding est limitée et réservée is gelimiteerd en gereserveerd seulement à notre Dieu. voor alleen God. Mais la reconnaissance, Maar dankbaarheid, tu peux reconnaître même les hommes. je kunt zelfs mensen erkennen. Mutasali obolamu loba merci. Iemand heeft iets goeds gedaan bij jou. C'est Dankjewel. l'acte de reconnaître. Het is de handeling van erkennen. C'est l'acte de ne pas minimiser. De handeling van niet verkleinen. Même si c'est une petite chose. Zelfs als het iets kleins is. Mais notre reconnaissance Maar onze dankbaarheid peut nous amener. kan ons brengen. La reconnaissance Dankbaarheid peut attirer kan de aantrekken. grandes choses. Kan grote dingen aantrekken. Oh, alléluia. Quelqu'un qui fait les actions de grâce. Iemand die dankzeggingen doet. Je disais premièrement, il est reconnaissant. Ten eerste, hij is dankbaar, hij is erkennend. Deuxièmement, Ten tweede, quelqu'un qui fait les actions de grâce, iemand die dankzeggingen doet. il provoque l'intervention de Dieu. Hij provoceert de tussenkomst van God. Pourquoi il va provoquer l'intervention de Dieu? Waarom lokt hij de tussenkomst van God uit? Parce qu'il est reconnaissant. Want hij is erkennend. En faisant ces petites choses, Terwijl hij die kleine dingen doet, il est capable is hij in staat de faire encore une autre. om nog een andere te doen. Donc quand nous faisons des actions de grâce, Dus wanneer wij dankzeggingen brengen, nous reconnaissons wij erkennen la suprématie de superioriteit de notre Dieu. van onze God. Et nous reconnaissons, En wij erkennen comme il a commencé avec des petites dat choses, hij met het kleine is begonnen, il est capable is hij in de staat faire encore de grandes om choses. ook het grote te doen. Alléluia. Halleluja. Souvent dans l'action de En grâce, vaak in dankzegging nous regardons seulement de grandes choses. kijken we alleen naar de grote dingen. Mais laisse-moi vous dire, Maar laat mij u zeggen, même de petites choses zelfs het kleine méritent notre attention verdient onze aandacht. de dire merci à notre Dieu. Dank je wel te zeggen tegen God. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Si nous lisons dans le livre de Jean chapitre 6, Als we lezen in Johannes hoofdstuk 6. Jésus prêchait dans le désert. Jezus spreekt in de woestijn. Ici, je parle que nous, l'action de grâce Hier spreek je over dankzegging. peut engendrer le miracle, Kan een wonder L'action de grâce voortbaren. De peut dankzegging amener de grandes choses. kan grootse dingen brengen. Jésus prêchait un jour dans le désert. Jezus spreekt een dag in de woestijn. Le soir est venu. De avond was gekomen. Les disciples sont approchés vers De Jésus discipelen kwamen naar Jezus toe. pour solliciter à Jésus. Om tot Jezus te vragen. Jésus, que nous sommes déjà le soir. Jezus, het is al avondtijd. Renvoie la foule. Stuur de menigte weg. Que la foule puisse chercher à manger. Dat de menigte zelf eten kan zoeken. Baluka mi place ya Dat ze kolala. zelf een plek zoeken om te slapen. Baluka mi loko ya kolia. Zelfs eten zoeken om te Parce que eten. nous sommes dans un endroit désert. Want we zijn op een woestijnplek. Mais Jésus dira, Maar Jezus zal zeggen, ce n'est pas question de renvoyer la foule. het is geen kwestie om de menigte weg te sturen. Donnez-les à manger vous-même. Geef hun zelf te eten. Oh, alléluia. Alléluia.
Jésus recommande à ses disciples. Jezus beveelt zijn discipelen aan. Dans un endroit désert. Op een woestijnachtige plek. Jésus dit donnez-les à manger vous-même. Hij zegt geef jullie zelf hun te eten. Il y avait des interprétations des disciples. Er waren bepaalde vertalingen van de discipelen. Chaque disciple disait par rapport à ce qu'ils avaient. Elke discipel zei volgens wat hij had. Ils ont dit, Zeiden, nous n'avons rien. wij hebben niks. Toi de l'autre côté. We hebben helemaal niks. Hoe gaan we ze eten geven? Comment on peut nourrir 5000 hommes? Hoe kunnen 5000 mannen voeden? Nous sommes dans un endroit désert. We zijn op een woestijnachtige plek. Mais Jésus a donné déjà l'ordre. Maar Jezus gaf het bevel. Dans d'autres interprétations, in andere vertalingen, on nous montre clairement, daar wordt ons duidelijk getoond. Jésus a dit cela. Dat Jezus zei dat. Parce qu'il savait ce qu'il pouvait faire. Want hij wist wat hij zou doen. Donc quand Jésus dit quelque chose, dus wanneer Jezus iets zegt, il sait déjà la suite des choses. Weet hij het gevolg daarvan al. Oh, alléluia. Alléluia. D'autres fois, on a passé avec beaucoup de problèmes. Soms hadden we vele problemen doorgebracht. J'appelais un homme de Dieu. Ik had een man van God geroepen. Pour lui expliquer la situation. Om de situatie uit te leggen. Il me dira. Hij zou me zeggen. Papa Sami. Papa Sami. Wat jullie zien is begonnen. Bij God is het al geëindigd. Wanneer de situatie komt tot onze oren. In de ogen van God is het dus al afgelopen. Oh, alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Ça m'a donné l'assurance. Het gaf mij zekerheid. Als het bij God al afgelopen is. Bij mij als mens zijn het al afgelopen. Want in werkelijkheid. Wat telt is de gedachte van God. Wanneer God zegt het is afgelopen. Ondanks dat ik de situatie nog zie. Maar de kijk van God stelt het einde van alles vast. Zelfs toen hij de wereld had geschapen. Hij had het concept al. Waar dingen zullen eindigen. La Bible dit, de Bijbel zegt, il connaît nos jours. Hij kent onze dagen. Dus niets kan hem voorbij gaan. Zelfs onze haren zullen niet voorbij gaan aan de controle van onze God. Hij kent al onze dagen. Hij kent onze stappen. Dus je moet God vertrouwen. Hij die het begin kent. En die het einde van alles kent. Wanneer God zegt het is afgelopen. Mensen kunnen zeggen ga verder. Maar het is het einde van alles. Oh, halleluja. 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 Tu es un homme heureux. Je bent een gelukkig mens. Quand le Seigneur te dit continue encore. Wanneer de Heer tegen zegt ga nog verder. Mais c'est un danger. Maar het is een gevaar. Quand le Seigneur dit, wanneer de Heer zegt c'est fini. Het is afgelopen. Quand Dieu ferme, wanneer God sluit, personne ne peut ouvrir. Kan niemand openen. Quand le Seigneur ouvre, wanneer de Heer opent, personne ne peut ouvrir. Kan niemand sluiten. Oh, alléluia. Alléluia. La Bible dit, de Bijbel zegt, Jésus savait déjà, Jezus wist al, qu'est-ce qu'il pouvait faire, wat hij kon doen, malgré dans le désert, ondanks dat ze in de woestijn malgré waren, des circonstances, ondanks de omstandigheden. Mais Jésus dit, maar Jezus zal zeggen, donnez-les à manger vous-même. Geef hen jullie zelf te eten. Amen. Jezus savait déjà ce qu'il pouvait faire. Hij wist al wat hij kon doen. Mais dans l'action de grâce, maar in dankzegging, la première partie, je disais, het eerste gedeelte zei ik, quelqu'un qui fait l'action de grâce, iemand die dankzegging doet, c'est quelqu'un qui est reconnaissant. Is iemand die erkennend is, dankbaar is. Il ne se limite pas seulement d'être reconnaissant. Hij beperkt zich niet bij het dankbaar zijn. La deuxième chose, het tweede, il présente quelque chose. Hij presenteert iets. Amen. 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 Jezus wist wat zij zou doen. Hij zei, geef jullie hunzelf te eten. De discipelen keken naar hun eigen mogelijkheden. Hun eigen capaciteit. Hun manier van denken. Ze hadden verkleind. Alles. Mais il fallait faire confiance. Maar ze moesten vertrouwen. À la parole du maître. In het woord van de meester. Il y avait un disciple averti. Er was een gewaarschuwde discipel. Il y avait un disciple visionnaire. Er was een visionair discipel. Bien-aimé, laisse-moi vous dire. Laat me u zeggen. On peut être là tout le monde. We kunnen met iedereen zijn. Il y a des situations. Maar er zijn situaties. Qui demandent des hommes courageux. Die vragen om moedige mannen. Mais il y a des choses. Maar er zijn ook dingen. Qui demandent aussi des hommes visionnaires. Die vragen om visionair mensen.
Oh, amen. Amen. Alléluia. Amen. Er zijn vele dingen. Voor andere dingen vragen om moedige handelen. Maar andere dingen vraagt om discipelen met visie. Amen. Amen. Souvent je parle de André. Vaak spreek ik over Andreas. Lui il n'était pas influent. Hij was niet invloedrijk. Il n'a pas fait beaucoup de choses. Hij heeft niet vele dingen gedaan. Mais c'est un disciple qui avait la vision. Maar het was een discipel die de visie had. Comprenons que c'est André qui a mené son frère vers Jésus. Het was Andreas die zijn broer naar Jezus heeft gebracht. C'est lui qui a dit à son frère, à Simon. Hij zei tegen zijn broer Simon. Que on a vu le Messie. We hebben de Messias gezien. On a vu Jésus. We hebben Jezus gezien. Le sauveur de l'humanité. De redder van de mensheid. Il amène son frère. Hij brengt zijn broer vers Jésus. Naar Jezus toe. Lorsque son frère arrive vers Jésus. En Jezus bij zijn broer. Et Jésus donne la révélation à son frère. En Jezus geeft de openbaring aan zijn broer. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Je moet niet een slecht hart hebben. Ik heb deze persoon meegemaakt. Hoe kan hij verheven worden? Hoe kan hij zo zijn? Het is het werk van Andreas. Hij brengt Petrus mee. Hij brengt Simon mee naar Jezus. Hij informeert zijn broer over Jezus. Zijn broer komt uit bij Jezus. En Jezus geeft openbaring aan zijn broer. Andreas zal niet zeggen: ik heb je meegebracht. Waarom ik niet? Alléluia. Halleluja. Alléluia. Amen. Pierre peut faire beaucoup de choses. Petrus kon vele dingen doen. Simon peut faire beaucoup de choses. Simon kon vele dingen doen. Mais il y a des choses. Maar er zijn bepaalde dingen die alleen Andreas kon ontdekken. Pourquoi va le découvrir? Waarom ontdekken? Parce qu'il est un homme de vision. Want hij is een man van visie. Oh, alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Niet alle discipelen waren hetzelfde. Comme nous sommes réunis cet après-midi. Zoals we hier samen zijn deze middag. Nous ne raisonnons pas de même manière. Denken niet op dezelfde manier. Nous ne faisons pas de même manière. Wij doen niet op dezelfde manier. Valorisons la potentialité. Waardeer de potentie. Valorisons les caractéristiques. De kenmerken. De chacun de nous. Van elk ieder van ons. Il y a des hommes qui peuvent faire mieux. Er zijn mensen die mais il y a aussi des hommes qui peuvent découvrir. Er zijn ook mensen die kunnen ontdekken. Est-ce que je parle à l'église? Spreek ik tot de kerk. Est-ce que je parle à l'église? Spreek ik tot de kerk. Ils sont dans le désert. Ze zijn in de woestijn. Dans l'endroit désertique. Op een woestijnachtige plek. Jésus a donné la parole. De Jezus gaf het woord. Donnez-les à manger vous-même. Geef hun zelf te eten. Oh, nous n'avons rien. We hebben niks. C'est 5000 personnes. Het zijn 5000 mensen. Mais André. Maar Andreas. Il dira. Hij zal zeggen. Au l'entourage des disciples. In de omgeving van de discipelen. Que j'ai trouvé un jeune homme. Ik heb een jonge man gevonden. J'ai trouvé un jeune homme. Ik heb een jonge man gevonden. Il a 5 pains. Hij heeft 5 broden. Et 2 poissons. En 2 vissen. Ça représente rien. Het representeert niks. Devant 5000 hommes. Voor 5000 mannen. Oh, alléluia. Alléluia. Amen. Devant 5000 hommes. Voor 5000 man. Qu'est-ce qui présente les 5 pains? Wat is 5 broden? Et 2 poissons. En 2 vissen. Laisse-moi vous dire. Maar laat me ons zeggen. Dans l'action de grâce. In de dankzegging. Dieu peut se servir de paix. God kan met weinig werken. Dieu se sert de paix. God kan met weinig werken. Ouais, mais souvent. Vaak. Nous, surtout les églises africaines. Afrikaanse kerken. Nous, les hommes de Dieu africains. Afrikaanse mannen nous voulons voir Dieu nous donner beaucoup. We willen dat God ons veel geeft. Fidèle dans les petites choses. Zonder trouw te zijn in het kleine. Jésus a dit. Jezus zei. Si tu es fidèle dans les petites choses. Als je trouw bent in het kleine. On te confiera de grandes choses. Zal het grote toevertrouwd worden. Tu n'es pas fidèle dans les petites choses. Niet trouw in het kleine. Comment veux-tu que le Seigneur te donne de grandes choses? Hoe wilt u dat de Heer u het grote aan u geeft? Oh, alléluia. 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 Commence d'abord. Begin eerst. D'être fidèle dans les petites choses. Om trouw te zijn in het kleine. Commence d'abord. Begin eerst. À gérer de petites choses. Om het kleine te beheren. Il y a des gens. Er zijn mensen. Die prétendent. Die j'aurais une grande église. Die zo'n grote kerk hebben. Mais qu'est-ce que tu as fait avec une petite église? Maar wat heb je gedaan met een grote kerk? Kleine kerk, sorry. Il y a qu'un homme qui a échoué. Er is één iemand die heeft gefaald. Adam. Parce qu'il est né grand. Omdat hij groot is geboren. Il a commencé grand. Hij begon groot. Il a échoué. Hij heeft gefaald. Mais Jésus. Maar Jezus. Le Seigneur. De Heer. Il savait le principe. Hij kende het principe. Il a commencé petit. Hij begon klein. Pour devenir grand. Om groot te worden. Alléluia. Alléluia. Adam était déjà créé formé. Adam was al gemaakt, gevormd.
Hij was zo groot. Hij laat ik al beheren. Laat ik namen geven aan de Heer. Hij eindigde tegen pijn. Maar Jezus, in zijn aanwezigheid, de man van alle kennis, wijsheid, glorie. Hij zei om te slagen. Moet ik geboren worden als baby. Beginnen op te groeien. De principes respecteren. Procedures respecteren. Hij eindigde groot. We kunnen groot geboren worden. En klein eindigen. En klein geboren worden. En groot eindigen. Ik spreek tot iemand. Accepteer om klein te beginnen. Om in grootheid te eindigen. Combien de personnes? Hoeveel personen? Ils ont reçu de grandes opportunités. Ze hebben grote kansen gekregen. Parce qu'ils n'étaient pas préparés à cela. Omdat ze niet voorbereid waren. Il a fini à perdre cela. Hebben ze het verloren. Commence à être fidèle dans les petites choses. Begin trouw te zijn in het kleine. Afin que Dieu puisse te confier de grandes choses. Omdat God je het grote kan toevertrouwen. Oh, alléluia. Halleluja. Alléluia. Souvent, c'est pour cela que je dis même aux hommes de Dieu. Ik zeg zelfs tegen mannen Gods. Je dis souvent au peuple de Dieu. Tegen het volk van God zeg ik vaak. De matin au soir, tu réveilles. Ochtend tot avond, je wordt wakker. Comme un grand pasteur. Oh, je bent een grote pastor. Lorsque tu as des problèmes de protocole, wanneer je problemen hebt met tu de n'auras pas la protocole, capacité de résoudre cela. Parce que toi-même, tu n'as jamais passé dans les want je bent protocoles. daar nooit langs geweest. Oh. Alléluia. Amen. Il y a des situations. Er zijn situaties. Il y a des problèmes. Er zijn Que problemen. ça demande notre expertise. Het vraagt om onze Ça demande expertise. notre expérience. Het vraagt om onze ervaring. Là où tu es passé. Waar je langs bent gegaan. Un Dieu souverain. Een soevereine God. Un Dieu puissant. Een machtige God. N'a pas élevé David directement. Heeft David niet gelijk verheven. Il a mis David derrière les troupeaux. David achter de kudde gezet. Lorsque le défi de Goliath se présente. Toen Goliath voorkwam. Le grand défi. Grote uitdaging. David va se référer. David zal zich verwijzen. De ce qu'il a été entraîné. In wat hij was getraind. Ce qu'il a fait déjà dans le désert. Wat hij in de woestijn had Ce qu'il a gedaan. déjà fait dans le secret. Wat hij in het geheim heeft Nous voulons gedaan. un Dieu de grandes We exploits. willen een grote God van Mais nous ne overwinning. voulons pas un Dieu dans le secret. Maar we willen niet een God in het geheim. Nous parlons des dieux des exploits. We spreken over de God van triomftochten. Le Dieu qui peut tuer Goliath. De God die Goliath kan doden. Mais le Dieu qui a délivré la brebis. Maar de God die de schaap heeft Dans la bevrijd. main des ours. Uit de handen van de beer. Est-ce que tu as une expérience avec ce Dieu? Heb je een ervaring met deze God? Ça peut sembler une petite chose. Het kan lijken op iets kleins. Vous savez, devant de grandes défis. Voor grote uitdagingen. Quand il y a de grandes défis. Wanneer er grote uitdagingen zijn. Même les hommes. Zelfs mannen. Même les rois. Zelfs koningen. Les hommes élevés à dignité. Verheven mensen. On te parlera toujours. Zullen altijd spreken. Le CV de ton anniversaire. Over de CV van uw verjaardag. Maar ce qu'ils ont ignoré. Wat ze hebben verwaarloosd. C'est David. Dat David avait aussi notre CV. Had ook een andere CV. Oh, alléluia. Halleluja. Le roi Saoul. Koning Saul. Connaissait le CV de Goliath. Saul kende de CV van Goliath. Un homme de guerre. Een man van oorlog. Habitué déjà avec de guerre. Gewend aan oorlog. Partout où il passe. Overal waar hij langs il terrasse les adversaires. Gingen ze het tegenstanders omver. Il ne pourra pas. Je kon niet. Mais il le connaissait. Maar hij wist. Le CV de Goliath. CV van Goliath. Mais il ne connaissait pas le CV de David. Maar hij kende die van David. Souvent l'église. Vaak in de kerk. Nous connaissons le CV des démons. We kennen de CV van Nous demonen. connaissons le CV des adversaires. De CV van Mais nous ne tegenstanders. connaissons pas le CV de Jésus. Maar niet de CV van Jezus. Oh, alléluia. Halleluja. Alléluia. Mais place on se préoccuper. Waar je bezighoudt. La CV ya banguna. Aan de CV van de tegenstanders. Het is On tijd se préoccuper. dat je La bezighoudt. CV ya oya kolongisa yo. Aan de CV van degene die jou ook overwinning kan Na no geven. bakini kola utoleka. Ik had gezegd Il y a daarmee. des gens. Er zijn Il y mensen. a des hommes. Er zijn mannen. Qui passent leur temps. In je tijd Dans la verdoen. prière. In gebed. Dans qui s'engage dans yande koyo. Leer mij de staat van ziel van deze persoon. Mais quand il y a l'esprit de Maar Dieu. wanneer u de geest van God heeft. L'esprit de Dieu. De geest van Il y a God. un témoignage dans ton esprit. Zal getuigenis brengen in uw geest. In uw geest. Que tu es enfant de Dat je Dieu. bent kind van God. C'est l'esprit de Dieu. Als de geest van God Grand témoignage. getuigenis Dans brengt ton esprit. in jouw geest, Tu viens rassurer. word je verzekerd. D'autres choses. Bepaalde dingen On demande zul je niet eens vragen. Er zijn momenten dat ik lach. Ik deel het vaak met andere mensen. Andere dingen die ik droom echt. Oh, alléluia. Alléluia.
Je n'ai pas pensé à cela. Ik heb er niet eens aan gedacht. Niet gevraagd. Parce que je me suis concentré. Ik ben geconcentreerd. Oui, mais il y a des choses. Er zijn dingen. Oui, mais vele mensen. Zoals we hier zijn. Depuis mardi. Sinds dinsdag. J'ai vu même des personnes. Ik heb mensen gezien. Met hun kleren. Alléluia. Il y a des choses qui me donnent l'assurance. Er zijn dingen die mij zeker geven. Dat als ik in de kerk ben. Ik zeg, het is de dienst die de Heer mij heeft laten zien. Sois focalisé. Wees gericht. À chercher le Saint-Esprit. Om de Heilige Geest te zoeken. Que de chercher les états d'âme de personnes. In plaats van de staat van ziel van mensen te zoeken. Amen. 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 Entre parenthèses. Tussen haakjes. Témoignage aan de Komoko. Een getuigenis van iemand. En die geliefde. Elke dag zei die persoon, laat me Satan en zijn werken zien. Oh, laat me zien hoe hij doet. Laat me zijn werken zien. Eén dag werd hij opgeheven. Of ontvoerd naar de troon. Jezus gezeten op de troon. En hij heeft dus de hoofd van Satan neergedrukt. Hij ging blij terug. Ze gingen tegen hem zeggen, ga maar terug. Toen hij terugging, de engelen begeleiden. Op dat moment lieten de engelen hem los. Toen hij begon terug te keren, de duivel presenteerde zich. Hij zei, je wilde mijn werken zien? Nu laat je mijn werken zien. Je wilde mijn werken zien. Nous avons besoin de chercher beaucoup plus les œuvres de Dieu de werken van God que de voir les œuvres de l'ennemi. Dan de werken van de vijand. Jij wilt het zien in het leven van wie? Halleluja. Halleluja. Er zijn dingen die je vraagt. Jij verwacht het zal getoond worden in zijn leven, maar het wordt getoond in jouw leven. C'est l'heure de demander de meilleures choses. Het is tijd om het betere te vragen. C'est l'heure de désirer de meilleures choses. Het is tijd om het beste te verlangen. Oh, amen. Ik begon te zeggen, de discipelen. Andreas, le disciple visionnaire. De visionair discipel. Il a trouvé un jeune homme. Hij zag een jonge man. Ce jeune homme. Deze jonge man. Il avait 5 pains. Hij had 5 broden. Et 2 poissons. En 2 vissen. Nada lobby. En er werd gezegd. Que 5 pains wana. Wie heeft gezegd dat die 5 broden en die 2 vissen. Et c'est là qu'il y a battu surtout. Voor iedereen was. C'était pour lui-même. Het was voor hemzelf. Un homme préparé. Iemand die was voorbereid. Oh, halleluja. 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 Bamikolo. De ouderen. Vele mensen. Ze gingen snel weg. Jezus. Jezus. In de woestijn. Ze gingen snel weg. Een jonge man. Wat begreep je? Jezus naar de woestijn. Om te gaan. Moet ik een bagage met me hebben. Amen. Alléluia. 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 Ik moet voorbereiden. Ik weet niet of we lang zullen blijven in de woestijn. Hoe lang het zal zijn. Hij bereidde zich voor. We zijn in de tijd gekomen. Laisse-moi vous dire. Laat mij u zeggen. Het is tijd om niet meer te zeggen, God weet het wel. God weet het. Jij moet het ook weten. Nous avons besoin d'un peuple instruit. Wij hebben een volk nodig die instructies krijgt. In Babylonië. In Babylonië. Vele mensen werden meegebracht. Maar in het paleis waren alleen mensen met instructies meegebracht. Daniel was iemand met instructies. Ze brachten nobele mensen. Had een superieure geest. Maar had ook wetenschap. Er zijn dingen in ons leven. Des choses dans l'église du Seigneur. Tu as besoin de l'esprit. Mais tu as besoin aussi de la science. Maar je hebt ook wetenschap nodig. Oh, alléluia. Alléluia. Moi j'ai la dimension. Ik heb de dimensie. Je cherche la dimension. Ik zoek die dimensie. Il y a des choses. Maar er zijn bepaalde dingen. Si je peux les faire. Als ik het kan doen. Je demande à quelqu'un qui a la maîtrise de l'ordinateur. Vraag ik het iemand die beheersing heeft over de computer. Nou, ik ga niet spreken in tik op het toetsenbord. Tu vas chercher. Je gaat zoeken. Un homme préparé. Iemand die voorbereid is. Un homme instruit de cela. Iemand die instructies heeft. Oh, alléluia. Halleluja.
Alléluia. Amen. Il y a la part de l'esprit. Er is het deel van de geest. Et il y a aussi la part de l'homme. En het deel van de mens. Ce jeune homme. Deze jongeman. Il était jeune et averti. Hij was jong en oplettend. Préparé. Voorbereid. À habiter. Hij wist niet. Dans des actes de woestijn waar we ingaan. Et il n'est quoi arrivé. Wat er gaat gebeuren. Mais il l'a connu la comprendre. Maar wat heeft hij begrepen? La préparation de ce jeune homme. De voorbereiding van onze jongeman was klein. Mais il ne s'est pas limité à lui-même seulement. Maar het was niet beperkt tot zichzelf. Une petite préparation qu'il avait. Een kleine voorbereiding. Il va les mettre à la disposition de tout le monde. Zou je zeggen, zetten in beschikbaarheid tot iedereen. Jezus. Azangangate. Het is geen geheimse. Zoals dokters van de wereld bedoelen. Van bidden. Mama, we moeten $50 in uw mensen klappen in hun handen. God werkt met wat u heeft. U heeft mij niet gehoord. God brengt niet uit het niets. Hij produceert niet uit het niets. Het is een God die verhoudt van samenwerking. Oh, alléluia. Même des petites choses. Zelfs het kleine. Jezus zei. Les gens savaient ce qu'il pouvait faire. Mensen wisten wat hij zou doen. Mais il n'a pas fait encore. Maar hij deed het niet. Parce qu'il attendait. Want hij wachtte. La contribution de l'homme. Op de contributie van de mens. La collaboration de l'homme. De samenwerking met de mens. Het is klein. Un jeune homme. Een kleine jongen. Het is iets kleins wat je hebt. Maar hij brengt het. Dat kleine dat je hebt. Het is klein. Mijn spreken is klein. Mijn geld is klein. Mijn brood is klein. Zet het in de handen van Jezus. L'action de grâce. Dankzegging. C'est le reconnaître. Is erkennen. La puissance qui est dans la main de Jésus. De macht die in de handen van Jezus zit. Amen. La petite chose que tu as. Het kleine dat u hebt. Remets-le dans la main de Jésus. Breng het in de handen van Jezus. Ce jeune homme. Deze jongeman. Avec 5 pains. Met 5 broden. Et 2 poissons. 2 vissen. Il va les remettre. Hij zal terugbrengen. Dans la main de Jésus. In de handen van Jezus. Als hij in de handen van Jezus komt. Blijft het niet, is er niet meer van de jongeman. Het is nu afhankelijk van Jezus. En wat gaat Jezus ermee doen? Oh, amen. Toen Jezus het nam. Jezus nam het. 5 broden. 2 vissen. Wat deed hij? Hij zocht het element. Déclencheur de miracle. Dat de wonder zou loszetten. Il cherche l'élément. Hij zocht het element. Déclencheur de la multiplication. Dat de vermenigvuldiging zou loszetten. Il y a des situations dans la vie. Er zijn situaties in het leven. Niet alles. Niet alles gebeurt op dezelfde manier. Die dag. La multiplication. De vermenigvuldiging. Dans le désert. In de woestijn. C'était premièrement. Was ten eerste. La contribution des jeunes hommes. De contributie van de jongeman. In de handen van Jezus. Toen Jezus het nam. Zei hij niet verdeel het. Jezus nam het. Het kleine. Hij bracht dankzegging. Donc l'action de grâce, dus dankzegging. C'est un élément. Het is een element. Déclencheur. Dat loszet. C'est la multiplication. Vermenigvuldiging. Alleen dank u wel dat je zegt. Ik kan iets anders toevoegen. Amen. Oh, halleluja. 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 Amen. Als hij iets kleins geeft aan je. Alleen dit. Alleen dit. Je sluit zomaar voor jezelf een deur om iets toe te voegen. Je hoort mij niet. Toen Jezus het kleine nam. Hij hief zijn hand omhoog. Hij zei, Vader, dank u wel. De Bijbel zegt, hij bracht dank aan de Vader. En hij dank bracht aan de Vader. In de ogen van de apostelen. In de ogen van de menigte. Zag ze alleen een man die bracht dank aan drank bracht aan God voor 5 broden en 2 vissen. Toen hij dat deed, waren het 5 broden en waren 2 vissen. Maar hij heeft erkend, omdat ik dank heb gebracht, was de vermenigvuldiging mogelijk. Toen hij dank bracht, hij zette het terug in de handen van de discipelen. Verdeel het. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Kijk naar dat gebed. Dans Jean chapitre 6. Johannes hoofdstuk 6. De Bijbel zegt niet dat Jezus zegt die Vader dat dit brood veel wordt. Bijbel zegt, il
leva les mains, il rendait grâce. Hij heeft zijn handen omhoog en hij bracht. Souvent nous avons la tendance d'ajouter là où la Bible n'a pas ajouté. Vaak hebben we de neiging toe te voegen waar de Bijbel niet heeft toegevoegd. Il a rendu grâce. Hij bracht dank. L'action de grâce. Dankzegging. Ce qu'il a dit. Wat hij heeft gezegd. Ce qu'il a dit. Wat hij heeft La gezegd. grâce qu'il a rendue. De dankzegging die hij heeft gebracht. Il a reconnu la suprématie de Dieu. De superioriteit van God. Lorsque tu reconnais Dieu, Wanneer je God erkent, Dieu fera plus. zal God meer doen. Amen. Oyebi Nzambe. God asalaka mingi na bato baza reconnaissant. werd vaak bij Que na mensen bato basengaka erkend sengaka. dan bij mensen die alleen maar vragen. Oh, alléluia. Halleluja. Mutu mususu ye. Een ander. Nanu pa ya loba merci ezalaka te. Er is geen plek waar hij dankjewel heeft. Pa ya pesa 5 pe na ye ezalaka te. Waar zijn 5 broden heeft, geeft hij ze niet. Kolo pesa O Heere, geef mij. Kolonga na ye. Na ye tata. Na ye tata. Na ye na ye. Pesa ngai pesa ngai. Geef mij, geef mij. Pesa na mutu mususu. Waar zijn anderen? Aye kami pa ya tata. Ze komen bij de Vader. Alobi sans toi je ne peux rien. Zonder u kan ik niks. Na pesio merci. Ik geef u dankzij. En die persoon begint vermenigvuldiging te zien. Amen. Amen. Alleluia. Halleluja. Alleluia. Halleluja. Er zijn ook anderen. Ik heb over de jongeman die het in de handen van Jezus heeft gegeven. Er is ook een andere persoon. Genesis hoofdstuk 8. Noach. Noach. Na de zondvloed. Heel de wereld gestorven. God zei tegen Noach: ga uit de ark. Toen ook uit de ark ging. Toen hij keek naar de wereld. Hij keek naar de buren. Hij keek naar kennissen. Niemand. Er was chaos dat eerste. Geliefde. Misschien in onze dagen. Als we kijken naar het nieuws. COVID-19. Informatie over de dood. Angst over de dood. Het is niet te vergelijken met wat Noach heeft geleefd. Noach komt uit de ark. Toen hij eruit kwam, ziet hij al zijn kennissen, alle buren, alle vrienden. Niemand ziet hij. Hij komt eruit. Dieren zijn er niet meer. Thuis is er niet meer. Halleluja. Amen. Alleen hij zelf. De angst was totaal, compleet. De angst was helemaal volledig. Hij zei, om dit te overstijgen. De angst die er was. Alles wat daar was. Die het hart van Noach. Hij zei, nee. Ik moet een dankzegging brengen. Oh, amen. Amen. Laat me ons zeggen. De ark binnengaan is niet het probleem. De ark uitgaan is ook geen probleem. Maar de offer. Het offer. Dat is waar het probleem is. Amen. Amen. Er zijn bepaalde soorten die de ark zijn binnengegaan en die eruit zijn gegaan. Omdat God het ras wilde beschermen. Het ingaan en uitgaan wil niet zeggen dat je goed bent. Ik herhaal. Toen ze de ark binnengingen, God zei tegen Noach om alle soorten dieren te nemen. God wilde behouden de wereld. Toen ze eruit gingen, uit de ark, ze gingen er allemaal uit. Geliefde Heer, God heeft ons bespaard. Gered niet omdat we goed zijn. God heeft ons eruit gehaald. Niet omdat we beter zijn. Hij kan ons behouden. Omdat hij de ras wilde behouden. Amen. Oh, halleluja. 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 Amen. Bien-aimé. Liefde. Doe eens trots. Oh, ik ben uit COVID-19 gegaan. Dus ik ben beter. Wie heeft dat gezegd?
Zij die zijn gestorven, zijn niet meer waard. Zij die het hebben gekregen, misschien heeft God jou bespaard. Want hij heeft een bepaalde voortgang in jouw leven nodig. Mais ce qui était important, maar wat belangrijk was, ze waren allemaal uit de ark. Maar toen Noach het offer wilde geven, toen wij het offer wilden geven, en dankzijking wilden geven, je hebt daar niet alle dieren. Hij zal reine dieren nemen. Amen. Alléluia. Ze kwamen allemaal uit de ark. Ze zijn allemaal gered van COVID-19. Maar het eindigt niet daar. We moeten in aanbidding gaan. In dankzegging. Je zult niet alles meebrengen. In dankzegging. Er zijn bepaalde categorieën. Is om de ras te beschermen, maar ook anderen om aanbidding te geven. Welke plek ben jij? Alléluia. Amen. Alléluia. Jouw reden van leven, wat is dat? Om God te aanbidden. Of gewoon om je eigen ras te beschermen. Slang ging er ook in. En ook reptielen gingen erin. De slang was ook een slang. Maar hij is niet veranderd van de slang. Hij is ook uit ark gegaan. Maar in de offer was hij niet geofferd. Amen. Hij kwam ook een leeuw uit. Met zijn maan. Ik ben een leeuw. Hij komt trots. Ik ben koning van de dieren. Daarom ben ik in de ark gegaan. En maar het doel was om het ras te behouden. Maar toen ze een offer wilden geven, dankzegging wilden geven, en niet te deel maar reine dieren zullen ze nemen. L'adoration, l'action de grâce n'est pas seulement l'argent, mais c'est un cœur pur. Het is een reine hart. L'église, nous avons besoin. We hebben nodig. Vaak we zegenen God. God heeft u beschermd. God heeft u beschermd. Laat ons zeggen. Zelfs een dief. Als ze net heeft gestolen, ze achtervolgen hebben we niet gevangen. Niet veranderd. Is een reine hart. Halleluja. L'église, de kerk, l'ère est déjà venue. De tijd is al Nous ne gekomen. limitons pas seulement de sortir de l'arche. Wij beperken niet tot het uitgaan uit de ark. Nous voulons aller plus haut. Wij willen hoger gaan. L'adoration. Aanbidding. Quand nous l'adorons, wanneer we hem aanbidden, quand nous faisons l'action de grâce, wanneer we dankzegging ça ne finit pas seulement à nous. Eindigt niet bij ons. Laat het snel gaan om te eindigen. Ik hou van de geschriften. Halleluja. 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 Tangu mutu asali action de grâce. Toen de mensen dankzegging had gedaan. Mutu asali action de grâce. Dankzegging had gedaan. L'action de grâce. Dankzegging. A bougé le trône de Dieu. Heeft de troon van God bewogen. Toen de troon van God was bewogen, God was neergedaald. En God zeide, deze dankzegging, laat God spreken. Het is niet de eerste keer dat er een regenboog was verschenen. Niet de eerste keer dat er een regenboog te zien was in de vogel. Maar door de dankzegging, het heeft uitgenodigd dat die regenboog een teken wordt. De regenboog was niet zoals gewoonlijk verschenen, maar werd een teken. Oh, amen. Amen. Quand nous donnons l'action de grâce, wanneer we dankzegging geven, l'action de grâce, de dankzegging pousse Dieu, brengt God of stuurt God om wetten te veranderen. Oh, amen. Amen. Action de grâce. Een dankzegging. Van die dag. Toen Noach dat had gedaan. God zei tegen hem. God zei. Wat ik heb gezien. Wat ik heb gehoord. De geur die ik heb gehoord. Die heerlijke geur die ik heb gehoord.
Er zijn mensen. Er zijn bepaalde mensen. Zelfs pijn. Ze knielen neer niet meer voor Baal. Zelfs geld. Ze knielen niet neer voor Baal. Die gaan van die mensen. Ze stegen op tot God. God zei. Luister naar dankzegging. Wanneer we dankzegging nous rassure la sécurité. Verzekert ons zekerheid. God zei. Zie je de teken? Zie je de teken? Je ziet het wel. Maar wat jullie hebben gedaan. Ik zweer. Ik zal de wereld niet doden door het water. Oh, alléluia. L'action des grâces sont toujours ça là. De dankzegging die wij doen. Er kan best komen. Situaties kunnen komen. God heeft gezweerd. La colonne de la vérité. La coronavirus. Zal niet zeggen het coronavirus. Het kan terugkeren. We zeggen dat. Voordat het terugkeert. Nous avons l'action de grâce. We hebben de dankzegging. Nous avons l'arc-en-ciel. We hebben een regenboog. Mensen wachten. Laat het eerst komen. Daarna gaan we spreken. Wij lopen niet volgens het zicht. Wij wandelen in geloof. Ik spreek in het profetie. Ik spreek in het profetie. We zullen daarvoor Noach. De dankzegging. Produceer de wonder. God zei. De wereld niet meer doden door het vuur. Op dezelfde manier. Kind die mij hoort. Les pestes viendront dans le monde. Mais toi, tu seras épargné. L'action de grâce. L'action de grâce a changé les lois de la nature. Heeft de natuurwetten veranderd. Toen Noach action de grâce. Dankzegging bracht. Luister naar God. Ik zal niet meer de wereld doden. Door water. Je moet de natuurwet veranderen. L'action de grâce dankzegging change les lois de nature. Verandert de natuurwet. Luister naar God. Wij zijn wanneer de wereld nog bestaat, zolang de wereld bestaat, er zal winter zijn, er zal zomer zijn, er zal zon zijn, de nacht zal er zijn, het zijen zal er zijn, en oosten zal er zijn. Laat me ons zeggen, wat jij ziet op de wereld is niet het einde, maar er is een wet van de wet die God heeft gezet ten gunste van jou. Amen. Of je ziek bent of niet, je zult zaaien en oogsten. Het seizoen blijven komen. Deze zomer heb ik dit gekregen. Deze zomer ben ik bang. Volgende zomer zul je komen. Ik spreek tegen iemand. Volgende zomer zul je aankomen. Je zult aankomen. Winter zul je ook aankomen. Want de dankzegging heeft de natuurwet veranderd. De natuurwet veranderd. Ze zegt winter zal er zijn. Zomer zal er zijn. Luister. Ik eindig hier. Dankzegging is zelfs het voedsel van de mens veranderd. Jullie houden van Wij zijn een paar dingen die ik zeg. Maar je doet nog niet voor. Dat de dankzegging van Noach heeft zelfs een voeding veranderd. Mensen hebben de voeding veranderd. Vanwege ziekte. Door mijn ziekte eet ik geen zout meer. Door mijn ziekte eet ik geen zout meer. Maar de dankzegging van Noach heeft het voedsel veranderd. Het voedsel van Noach. Toen God Adam had gemaakt. Adam in de tuin gezet. Adam kreeg alleen groenten. Alleen groene dingen. L'homme était végétarien. Hij was vegetariër. Mais après Déluge, maar na de vloed voegde God toe. Je zult ook vlees eten. Nourriture n'a rien changé. Zijn voedsel Il is y a des veranderd. crises qui arrivent dans le monde. Er zijn bepaalde Mais dingen in de c'est wereld. un autre régime Er kan een alimentaire. ander voedsel, voeding. Ik zeg tegen iemand. Deze crisis in de wereld. Dat het jouw dimensie verandert. Dat het je financiën verandert.
Il y a des crises qui procurent même l'opportunité. Er zijn crises die zelfs andere kansen krijgen. Mensen hebben een crisis. Mais ça va pas tout c'est une opportunité. Mensen zeggen het is een kans. Deze crisis. C'est une opportunité. Het is een kans. Pour depuis crise Wat is deze crisis? na manière on a Ik lees zoals ik nooit heb gelezen. Ik lees de Bijbel zoals ik nooit heb gelezen. Als ik lees, lees ik echt. Zoek ik God echt. Die crisis. Die zelfs mijn manier van omgaan. U bent veranderd voor uw ziekte. Deze middag profiteer ik dat de voeding van God uw eten verandert. Il a changé même des lois. Hij heeft zelfs wetten veranderd. Hij zei, après de l'histoire, na die vloed, de mens zal niet een andere mens doden zonder straf. Kijk naar wat dankzegging doet. God zet wetten uit te zetten. Want Noach heeft een offer gegeven. Die offer heeft geschreeuwd. God heeft gezegd, de natuurwetten veranderen. Ik zeg tegen iemand, de aarde. Kijk, God. God. Toen God de aarde had vervloekt. De aarde had vervloekt. De aarde zal distels voortbrengen. Distels voortbrengen. Je zult eten van uw zweet. Maar de dag dat Jacob iets eten gaf aan Isaac. Toen hij eten gaf. Luister naar Isaac. God zei de aarde zal distels voortbrengen. En Isaac zei tegen Jacob, voor u. De aarde zal haar olie geven. Anderen zullen huilen. Dat de wereld huilt. Maar de Bijbel zegt, een leeuwenjong zal honger krijgen. Maar wie vertrouwt op de het seizoen van de hooggaan zal zijn. Sinds die dag, l'homme a quitté la malédiction. De mens was uit de vervloeking. Van oh, de regen gaat mij doden. Er zijn mensen. Als ze langs water gaan, ze sluiten hun ogen als ze brug gaan. Oh, ik ga zingen. Hij is een bepaalde ras. Want ook al ga je door het water zal je niet naar beneden halen. Je zit onzeker. U bent iemand van de ras. U bent iemand van de ras. L'action de grâce dankzegging a changé la loi de la nature. Heeft de natuurwetten veranderd. A changé la nourriture même de l'homme. Heeft het voedsel van de mens veranderd. De manier van eten. Amen. Alléluia. Alléluia. Mais ça n'a pas de sens. Au moins il y a une crise et il y a tout bien. Yo okolia bien. Nazoye biso okodondo. Nazoye biso okodondo. Yo sana nzambo okodondo. Ngana yebite pona ni nazoye biso makambo. Ik weet niet waarom ik dit zeg. Naza tellement rassuré. Ik ben zo verzekerd. Naza tellement Syria nzambo. Zo zeker van God. Amen. Amen. Donc on y a un exemple. Au monde passé, on est à Mounene de Jazina. God heeft niet gezegd dat hij zal sterven door die omstandigheid. Oh, alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Le bishop. Bishop zei altijd. Er zijn mensen. Voilà, parler en langue. Er zijn mensen. Mooi. De zon. Ze zoeken iets eten, ze eten niet. En hij eet het. Mensen horen ellende. Alleen van nieuws. Er zijn mensen, COVID-19 zal je niet doden. Heb je al slangen op dat ze overgeven dat slangen uitkomen?
Tu as la barasse, Moussousou. We hebben een bepaalde rassen. Tu as la barasse, We Moussousou. hebben een andere ras. Parce que toutes sortes de microbes. Mais la grâce de Dieu nous a épargnés. La grâce de Dieu t'épargnera toujours. La grâce de Dieu t'épargnera toujours. Et la grâce de Dieu gardera cette église. La grâce de Dieu gardera ta vie. Die zal je leven behouden. Oh, alléluia. La grâce de Dieu gardera tes De enfants. genade van God zal je kinderen behouden. Gardera tes enfants. Zal je kinderen behouden. Amen. Hij is in strijd gestorven. We hebben een bepaalde ras. Ook al komt de oorlog. Duizend aan de linkerzijde. 10.000 aan de rechterkant. Staan we daar. Dan profiteren. U zult het niet krijgen. Alléluia. Alléluia. On se la délivre toujours. On se la délivre toujours. Je le parle avec assurance. Je le parle avec force. Oh, alléluia. Alléluia. Je la raté ma campagne pour la Toloba. Même la quête de la Toloba. Je parle le même discours. Parce que je crois à un Dieu puissant. Celui qui m'a mandaté. Il m'a dit, vous exposerez le même malade. Et les malades seront guéris. On y a que ma serpent. Serpent cause à la virus. De slang kan een virus zijn. Serpent cause à la nini. De slang kan wat dan ook zijn. Et cause à la poisonneuse. Het kan een gif zijn. Mais la grâce de Dieu. Maar de genade L'action de grâce. de dankzegging. Nous garde. Nous protège. Beschermt Moi ons. la colonne de la vérité. Kind van kolom de la vérité. Tambour en assurance. Loop in de zekerheid. Tambour en assurance. Loop in de Il y zekerheid. a un miracle que c'est produit. Er is een Il wonder. y a un régime de grandeur. Il y a un Grootheid. régime de grandeur. Een dieet van Nous grootheid. racontons la hache. Soka bimi. Als ik eruit ga. Soka bimi. Als ik eruit ga. Atali likolo yindi. Hij keek naar Alors na lingi na kufa lisusu. Ik zal nog eens Mais le kijken. problème est ça. Maar het probleem Ça is, na signe moko elo wana likolo. er is een teken dat in de hemel Mais komt. bonne nouvelle les amis. Het goede nieuws is, Biso ba kimosusu to kufa ate. anderen sterven Biso niet. ba misusu to lenga ate. Anderen trillen niet. Amen. Amen. Avant ba noter ya bino. Voordat jullie preekt, Jour na botama. toen ik was Ma geboren, mère m'a appelé au nom de arc-en-ciel. mijn moeder heeft mij genoemd de Donc naam mon nom on regenboog. va benga kanga. De naam die Oh mama na genoemd, pesanga. die mijn moeder heeft gegeven. Kongolo. Regenboog. Kongolo ligolo ba Dat arc-en-ciel. wil zeggen regenboog. Donc ma mère avait déjà la révélation. Ze had de openbaring al. Avant Koufa. Voordat ze stierf, Comme sous na zongi na ik Afrique. ging naar Afrika. Azolo bananga. Ze zei tegen mij, Alobi noko. zei tegen mij, Noko. Docteur wa botisanga na hôpital mukolo de wana. dokter die mij heeft gebaaid, Ebi sanga lobi zei tegen mama. mij, moeder, Zala makas. wees sterk, Po mwano azoya. want dit kind dat komt Amokonzi. is een koning. Alléluia. Yo zo mona kaka mutu Je normal. ziet mij als een normaal Zana persoon. mutu moko bemanga na. Hij zei, het is niet alles die hij heeft gedragen. En hij heeft gezegd, Nde nazoteya yo awa eza keke nyonso eza indien mystique nazoya biso oza indien naza na indien mystique ndenge ofandi wana oza na nzambo aza mystique nayebisi bitu moko oza incoufamable aza na église oyo aza elombe nayeba koyeba naloba elombe na biso yaya biso nayebeli yo yesu yoza elombe elombe na biso yaya biso nayebeli yo yesu yoza elombe
La victoire, ça va partager au peuple. De macht de God. Le Dieu qui a changé de situation. De God die situaties heeft veranderd. Chandarabossi que le brossa. Mantarabossa la brossa. Libo chanda le brossa. Makabossi le brossa. Yerabossa. Andarabossa yabo. La manarabossi que le brossa. Mantakurita manarabossa. Yelle mantakurimosa. Rabossa yabo. Mantakuri manarabossa. Rabossaka. Mantabroka masuya. Yelle rabossaka. Makurimosa. Yabossa. Rika masanda la bossa. Yelle masuya bossa. Rabossaka. Rabossaka. Yabossa. Hallelujah. Hallelujah. Santa la rossa. Mandela
Cette parole monte dans mon cœur. Pour te donner l'assurance. Après l'action de grâce de Noé, la loi est sortie. Que Moutou a coquille comme bon Mamoutou. Laat me nu zeggen. Je te parle de la part de Dieu. Tu ne tomberas pas. La main de l'homme ne te tuera pas. Non pas comme tu es comme Mayotte. L'homme n'a pas sa cola. Non pas comme tu es comme Mayotte. La main de l'homme ne te tuera pas. Le complot de lui ne te tuera pas. Ensemble la pona mama lisas ko gisa kimbula ke faveur ensemble likolo na ye ye misalo boko ensemble likolo na ye ye ensemble likolo na ye le boko mungune ko boma yete le boko ye ennemi ko boma yete le boko ennemi ko boma yete belite ezala ya mort ezala ya butu e boma yete Nena solo me sala mapango. Nena solo me sala mapango. Sanda la bosha. Lile kamaho. Je prie que ta main, oh Dieu, la main invisible de mon Dieu, garde ta fille, protège-la, la garder. Sanda la bosha. Le Dieu de mon alliance, le Dieu de mon appel, amène cette maman à l'autel, amène-les à l'autel de la grâce. Sanda la bosha, Lika mai fusa manda rosa, Lima la bosha yababa, ouvre, boca bosha yababa. Manta kuraba shalalaba, manta brokama, shuri manta broka yana bosa laba, rika labo shanda la braka la bala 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 bosa. Oh, hallelujah. Il y a la grâce prophétique qui est descendue. Je te dis, il y a une porte qui s'ouvre. Tu as connu l'humiliation. Mais laisse-moi te dire.